Goedemorgen, jij bent Riekeld. Ja. Waar gaan we naartoe? Naar het Aviodroom. Okay. Laten we gaan. Yes. Het Aviodroom, want daar loop jij stage. Yes, dat klopt. Hoe ga je normaal gesproken vanaf Urk naar het Aviodroom? Nou ja, in principe pak ik dus de bus via Emmeloord naar Lelystad. En dan in Lelystad is er een speciale bus en die heeft een halte bij het Aviodroom. Ja, nu dus even niet, hè, want er wordt gestaakt. Wat vind je ervan? Ja, aan de ene kant is het natuurlijk vervelend, maar ja, ik begrijp het dan ook wel. Ja, je bent gisteren toevallig begonnen bij het Aviodroom. Is het leuk? Ja, ja, het is mega leuk. Wat heb je allemaal al gedaan? Nou, gisteren was het dan voornamelijk attracties en mensen leren kennen. Dus ik heb veel gepraat. En ja, al die nieuwe mensen leren kennen, dat was echt heel erg leuk. Nou, Riekel, daar zijn we in Lelystad. Hier is je tas. Bedankt. Fijne dag, werk ze. We zijn aangekomen in Zwifterband voor onze tweede gast en dat is Damien Steur. Damien, goedemorgen. Ik ben Patrick. Waar gaan we naartoe? Naar Emmeloord. Nou, we rijden net Zwifterband uit en naast mij zit Damien Steur, die woont daar. Damien, waar gaan we naartoe? We gaan naar Beterbed in Emmeloord. Naar Beterbed in Emmeloord, want daar werk jij? Ja. Wat doe je daar precies? Ik verkoop in principe gewoon bedden en matrassen, maar we zijn er voor de grootste reden zijn we daar gewoon om advies te geven. Ja, je bent dus afhankelijk van de bus, maar er wordt gestaakt voor een beter loon, hè, van de chauffeurs. Wat vind je ervan? Ja, aan de ene kant hebben ze wel gelijk, maar ja, om ons daar dan weer mee lastig te vallen, dat vind ik ook weer een dingetje. Ja, vandaag gewoon weer lekker aan het werk bij Beterbed. Leuk werk. Ja, ik geniet ervan. Ik vind het gewoon leuk om mensen te helpen met keuzes en te adviseren met wat eigenlijk beter ligt voor hun. Zo, Damien, we zijn er. Emmeloord bij Beterbed. Werk ze vandaag. Dankjewel. Tot ziens. Fijne dag nog. Oké.